het jongetje zonder naam. Leuk. Gaat u dat voorlezen? Huh? Gaat u het boekje voorlezen? Ja, dat ken ik toch van vroeger. Zulke leuke plaatjes. Oké, nou. Een klein jongetje. Alle mensen en kinderen kijken naar. Ja. Er was eens een jongetje. Hij had geen vader en geen moeder. Oh, wat zielig. En hij had ook geen naam. Maar hij had wel een huis. Daar woonde hij helemaal alleen. Hij kon doen wat hij wou en hij kon laten wat hij wou. Dat is leuk. Dat zouden alle kinderen wel willen, denk ik. Ja, als hij naar buiten wilde, ging hij naar buiten. Ook als het regende. Als het regende? Zonder jas en zonder muts. Ja, dat zegt de moeder niet steeds, doe je muts op. En dan sprong hij lekker in de plassen rond. En hij knoeide pijn met modder, tot hij helemaal een modderventje was. Een modderventje, vol met modder. Hij at alleen maar waar hij trek in had. Lekker. 'S ochtends had hij geen brood en geen pap. En hij dronk geen melk. Nou, wat dronk en at hij dan 's ochtends? Nou, met heel veel boter en de schuit met chocoladenuitjes of helemaal niets, net waar hij zin in had. En hij dronk limonade, rode met een rietje. En 's middags, wat had hij dan? Geen spinazie en geen dressels lof of helemaal geen spruitjes en ook geen pap. Maar dan at hij pudding. Pudding? Met bessensap. Pudding met bessensap, oh lekker. Taart met slagroom. Pannenkoeken met stroop. En hij at daar zoveel van als hij maar wou. Zo hé. En hij werd heel dik. Ja, dat krijg je als je heel veel taart en koek eet. Hij werd akelig dik. En wat at hij 's avonds? 'S avonds? Helemaal niets. Want zijn buikje was dan nog zo rond als een tonnetje. Hij kroop in bed, met kleren en al. Alleen zijn schoenen trok hij uit, maar hij nam een lolly mee om op te zuigen. En wat deed het jongetje verder de hele dag? Van alles en van alles en van alles. Oma. Oma. Oh, sorry. Waar waren we? Oh ja, hij tekende met krijt. Zo hé. Op alle stoepen. Op alle deuren. En op alle muren. Nou, dat vonden de mensen vast niet zo leuk dat hij dat deed. Oh nee. Wat een ondeugd. Hij klom in de hoogste boom en nog veel meer deed hij. Maar wat deed hij niet? Geen idee. Hij waste zich nooit. En hij werd zo vuil. Kan ik me voorstellen. Ja.
Hij liet nooit zijn haren knippen en ze werden zo lang. Net zo lang als van een meisje met lang haar. Maar er zaten geen strikken in. Hij liet nooit zijn nagels knippen. Van zijn vingers niet en van zijn tenen niet. En ze werden zo lang. Zijn schoenen werden te klein en dat deed zeer. Toen werd het niet alleen een dik jongetje, maar ook een heel vuil en een heel slordig jongetje. Alle kinderen liepen voor hem weg en de grote mensen keken een andere kant uit als ze hen zagen. Het jongetje werd heel erg verdrietig. Dat kan ik me wel voorstellen. Wat zielig voor het jongetje. Hij kroop onder de dekens en begon te huilen. Maar wat hoorde hij toen? Hij hoorde woef, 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 woef. Dat was een klein hondje. Hondje? Het was erg mager. En vuil was het ook. En het hondje vroeg, ben jij ook alleen? Ik zoek een baasje. Kom maar mee, dan gaan we voor jou een moeder zoeken. Ze gingen samen aan de stad en ze liepen en ze liepen en ze liepen. Oma, oh, sorry. Ze kwamen bij een klein huis. Een klein huisje. Daar woonde een vrouw en ook een man. Maar een kleine jongen konden ze niet gebruiken. En ook geen hondje. Toen liepen ze weer verder. Kwamen bij een groot huis. Groot huis. Daar woonde een vrouw en ook een meneer. Maar voor een kleine jongen waren ze te oud. En voor een hondje ook. Toen liepen ze weer verder. Ze kwamen bij een ander huis. Niet groot en ook niet klein. Daar woonden 9 kinderen. 9. En ook een moeder. De kleine jongen vroeg, wilt u mijn moeder zijn? En de moeder antwoordde, ja hoor, dat wil ik wel. Want 9 kinderen en dan nog 1, dat is 10. Ja, en ik wil juist graag 10 kinderen hebben, zei de moeder. 10 kinderen, dat is veel. Het hondje vroeg, wilt u mijn baasje zijn? En de moeder antwoordde. Oma, wat antwoordde de moeder? Oh, de kleine jongen zal voortaan jouw baasje zijn. Oh, dus de jongen mocht het hondje houden? Ja, en ze waste het jongetje en ze knipte zijn haren en de nagels van zijn vingers en zijn tenen. En ze gaf hem ook een naam. Welke? Tante Trui, welke naam? Kikki. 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 Zo heet het jongetje. Kikki. Wat een grappige naam. K-
Ken jij iemand die Kiki heet? Niet hoor. Leuke naam. Kiki waste het wondje en borstelde hem en gaf hem flink te eten. Hij gaf hem ook een naam. Oh, welke? Vicky. Vicky. Toen gingen Kiki en Vicky wandelen. De 9 kinderen gingen mee. En de moeder ook. Zelf met z'n allen wandelen. Ze waren allemaal blij en dansten vrolijk in een kring. Wat een goed einde. Oh kijk, en nu zie ik dat alle mensen glimlachen naar het jongetje. Oma. Tante Trui.